Wat kom je ze al deze dagen te zien? Ja, dat varieert een beetje van mensen die om paracetamoltje komen. Hè, die hebben lijst van penoholm, maar zoveel drank en snijtjes en tot ja, wel wat serieuzere complexen. Mensen die het vallen, mensen die het echt breukjes opbrengen of iets dergelijks. Wat weer behandelen kunnen in voortraject en wat eventueel met een ambulance voortmaakt. Door de hele stad hebben ze alle keer camera's, dus er wordt vanuit cameratoezicht oorlogjongen of wij redden drukte. We hebben een soort wijze hotspots. En wat ze denken dat daarin pro de drukte, dan worden wij vanuit de meldkamer omgestuurd van dat er extra hulpverleners naar bepaalde delen van de stad moeten. Daar bij de podium waar het heel druk wordt. Wat het noten met 2 mensen die we naar het ziekenhuis ingestuurd hebben voor verder onderzoek. Ja, wat daaruit komt weten wij eigenlijk nooit. Hè. Wij zetten ze trouw en dan is het voor ons uit en verder gaat het heel mooi en gemoedelijk en heel rustig.